Hier in Burgum is Glaspoort, een grote aanbieder in Nederland, dwande met het aanlezen van glasvezel. Het is net de eerste keer dat de stoepen hier iepenbrutsen wordt. Er is een hele strijd om rond te dwanden. Nou, je komt elkaar tegen en dan probeer je natuurlijk in overleg met de gemeente zo min mogelijk overlast te veroorzaken. Dus wij vinden het prima om een combi aan te leggen. Maar wat ik al zei, wij gaan gewoon door met aanleggen, ook als we concurrenten tegenkomen. Onze doelstelling blijft hetzelfde. De doelstelling is om in 2028 100.000 aansluitingen te hebben. Glaspoort zit nu op een trede. Maar na het lessen van de kabels kan het nog wel een jaar dwarje wat er verbinding is. De gemeentepolitiek had ze nog. Maar dit is heel slecht voor de stritten, voor de wegen, voor de stoepen. Het is ook slecht voor het milieu. Nou, laten we praten over die mensen die het gat graven door heel Nederland heen. En dan weer teruggooien, jij wil laten wegkomen, weer hier op helje. Maar het wordt nou ook agressieve verkoop, want ze zorgen dat de cijfers naar beneden gaat van de verkoop. En ze zorgen dat er nou meer mensen binnen die het oorhellen worden matten. Dus die worden agressiever, de stoepen worden vaker hier op helje. Mensen die snappen dit niet meer, die ik zie van ze nou hartstikke gek worden. En dat ben ik, dus ja, het wordt er net beter op en ik net vriendelijker. De gemeente wil de wildgroei aan kabelaanles daarom onbanden lessen. Als de gemeente gewoon al die kabelaars en die providers uitnodigt, één keer alles hier, één keer die kabels erin, één keer aansluiten en iedereen is boeiend en net één ergens zich blauw. Maar zolang geen één die regie pakt, blijft er wildgroei aan glasvezelkabels. We hebben het recht om te graven, dat staat ook in de wet. Dus glasvezel mogen zoveel aanbieders als ze willen in de straat. En dat is natuurlijk vervelend, maar we proberen wel de overlast zoveel mogelijk te voorkomen.